Elke dag op PNM brengen Ann of Josje een verhaal in het dialect. Herkenbaar, verrassend en het zit zich aan het denken. Vandaag het verhaal met de titel 12 jaar is ze vandaag geworden. Maar voor de rest was het in een dag wie alle anderen. En toch is ze op haar 12e ineens volwassen geworden. En dat bezij kwam jaren later. Wie haar moeder een beslag had gehad en vader al lang dood en begraven loog. En nou moest er een verpleeginrichting gezocht worden, want moeder koos niet meer terug naar huis. En alweer wordt zuiver die keer gespannen. Emes moet dat doen en doe kan schoot organiseren. Dat zachten er twee broers. Die vergeten dat ze ook nog 30 jaar in de week aan de school staat. Hoe haalt ze in 's hemelsnaam de tijd vanaf? En zuske, die had pas een bloemenwinkel geopend, dus daar hoeft ze niet op te tellen. Uw moeder was vroeger altijd ziek. Wat er mankeerde, wordt niet verteld. Op door de weekse dag loog ze op een bedje in de voorste kamer. Saturdags en zondags bleef ze boven, omdat ze de drukte van alle ander kinderen aan huis niet kon hebben. Vader had net nieuw werk gevonden op de drukkerij aan de rand van het dorp. Vroeger moest hij in schichten werken en altijd met de bus. Die had totaal versleten longen van jarenlang werken op een koel. De dokter had hem verboden nog langer ondergronds te gaan. Vader maakt lang dag. Vandaag zal hij ook wel niet voor 8 uur aan huis zien. Ze had samen met Geertje, de hulp in huis, de wichter in de kuip gedaan. Die is met de schoen gewassen kindjes naar boven om ze in bed te leggen. En nou is de kuip verhuur. Maar eerst de voel was die door de heel keuken slingert aan de kank. Die smiet ze op een houb in de bijkeuken. Morgen wordt hij in de wijk gezet. Ze pakt de grootste handdoek, hoe de anderen alleen maar op gezeten hebben en dus nog een beetje druig is. En eerst veegt ze de smerige rank van de kuipschoen en kiept een muurke heidwater erbij. Dat drieft even nog gries zeepwater bovenop, maar dat schuift ze met de hang aan de kank als ze zich gaat zitten. Ze vindt dit misschien wel het allerschoonste moment van de hele week. Even geen kleintjes hoe ze naar moet kijken. Moeder is al naar boven, omdat het nergens toch zadderig is. Geen toemel. Als Geertje naar honger komt, zet hij zich aan de keukentafel. Ze borstelt door gewassen hoorroetrein en maakt er een dikke vlecht van. Zullen we nog een tas cacao drinken? Ook dit is fijn. Samen met Geertje, zomaar gaat aan de keukentafel zitten. Voldaan en rozig van het warm water. Ze kan er wat tegen. Tegen 8 uur maakt Geertje aanstalten om op te stappen, maar ze treuzelt nog het. Gang maar uur. Ik sloot wel af, want vader heeft toch de sleutel van de achterdeur. Ik ga lekker op het tijd naar bed nog het lezen. Ze luidt Geertje over de stal uit en schuift de zware ijzeren schuif erop. Gaat nog even door het huis en maakt overal de lampen uit. Wie ze al een heel wiel boven loog te lezen, hoort ze boete gegichel en gekal. Nieuwsgierig stapt ze uit bed om te kijken hoe dat vanaf komt. Wat ze ziet, kan niet helder pijn doen als een klaats recht in haar gezicht. Onder het afdak van de shop staan vader en Geertje, wie te doen bijeen. De fiets van Geertje hinkt scheef in een hek met het stuur op huis aan. Wieveel tijd er overheen is gegaan, weet ze nimmer precies. Dat Geertje zomaar wegbleef. Vader 's avonds niet meer uit de drukkerij naar huis kwam. En vooral dat niemand het zag. De sjang was te groot. Maar ze was voor het kind van gescheiden ouders. Vader was er met de meid vandoor. Op zondagmiddag met de kleintjes door het veld op bezoek bij vader. Der vader niet meer was. Vader was voort van Geertje. Hoe moest ze het over hebben als ze door was? Nou, zo gaat 50 jaar later, zou ze het nog niet weten.